Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Limburg Alleen. Straks hebben we natuurlijk onze eigen Patrick Smeets. Maar eerst is het iets voor een heel serieus onderwerp. Want een van mijn gasten van vandaag kwam vorig jaar in het nieuws met de volgende oproep. Met dit filmpje te bereiken dat mensen zich bewust worden hoe belangrijk het is om dat er stamceldonors zijn. Zeker in mijn geval, omdat ik van Molukse afkomst ben, hoop ik dat heel veel Molukse mensen zich aanmelden. Omdat de kans voor mij groter is om een match te vinden. Dat is dus gebonden aan je eigen ras. Verder hoop ik ook dat alle andere mensen die dit filmpje zien zich aangesproken voelen en zich aanmelden bij de donorbank. Zodat andere mensen die in dezelfde situatie zitten als ik geholpen kunnen worden. Je kunt alleen maar dankbaar zijn als je met behulp van zo'n transplantatie gered kunt worden. Ja, heel heftig om te zien. Ja, fijn dat je hier bent in elk geval, hè? Dat je hier nog kunt zitten. Ja. Gerson en je vrouw Sarah. Ja, natuurlijk heftig om terug te zien die beelden. Maar hoe gaat het nu met je? Want ondertussen heb je wel een donor gevonden. Ja, uiteindelijk hebben we een donor gevonden, een stamceldonor. En dat heeft mijn leven gered, ja. Ja, want je kreeg vorig jaar februari te maken met acute leukemie. Ja. Ja. Hoe moeilijk was die weg om die donor te vinden? Nou, dat was niet gemakkelijk. Ja, zoals in het filmpje wat ik had gezegd dat ik van Molukse afkomst ben. En mensen van niet-westerse afkomst die hebben gewoon eigenlijk een groot probleem, omdat er heel weinig mensen van niet-westerse afkomst zijn ingeschreven in de stamceldonorbank, waarop de kans op een match heel klein is. Ja, absoluut. Ja, Sarah, hoe heb jij dat ervaren destijds, die strijd daarom? Nou ja, goed, in eerste instantie ben je verslagen door het nieuws, acute leukemie. Wel als jong iemand en dat je man in één keer te maken krijgt met kanker. Dat is al een vreselijke situatie. En dan zeggen ze eigenlijk dat de prognose nog veel slechter is, omdat er een stamceltransplantatie nodig is om de leukemie voorgoed te kunnen verslaan. En op dat moment zeggen ze ook nog erbij dat de kans op een match heel klein is. Ja, goed, en dan... Ik weet niet, je kunt zeggen, je hebt een keuze om iets te doen. Ik weet niet of dat zo is. Ik voelde dat ik iets moest doen. En ik heb hem min of meer de telefoon onder zijn neus geduwd en gezegd, je moet de mensen in het hart raken. Jij moet de mensen vragen om zich aan te melden. Want ik kan het niet voor ze doen. Jouw gezicht spreekt in die oproep. Ja. En dat was zo. Ja, absoluut. Want uiteindelijk is het, via een navelstreng heb je de stamcellen gekregen. Hoe is het gegaan? Eigenlijk heel makkelijk. Dat gaat allemaal via een infuus. Ik heb op 2 dagen 2 keer een transplantatie ondergaan. En het is in principe niks anders dan een infuus wat ze eraan hangen. En binnen 10 minuten heb je de stamcellen in je lichaam. Eigenlijk heel makkelijk uitgelegd. Maar er gaat natuurlijk wel een heel proces aan vooraf natuurlijk. Ja. Want je moet de weg daar naartoe is dat is eigenlijk het allerzwaarste geweest. Hè? Want je krijgt natuurlijk chemokuren. Je wordt bestraald om alle cellen in je lichaam kapot te maken. Waardoor de stamcellen beter hun werk kunnen doen. Ja, en dan worden inderdaad de nieuwe stamcellen toegevoegd om vervolgens weer op kracht te komen en het lichaam te herstellen. Ja. Ja, die moeten zeg maar, die nieuwe stamcellen, dat is dan de basis van je nieuwe bloedsysteem eigenlijk. Van daaruit groeien alle cellen in het bloed weer. En dat wordt dan en de leukemiecellen die worden opgeruimd. Ja, nou blijkt uit cijfers dat er per dag 1 iemand een stamceltransplantatie krijgt in Nederland. En ik schrok er wel van dat echt 90% van de donoren uit het buitenland komt. Ja, hoe komt het nou zo dat dat in Nederland nog zo onbekend is? Ja, dat is eigenlijk moeilijk. Het is moeilijk te zeggen waarom dat kan. Het heeft misschien te maken met een bepaald beeld wat we hebben ervan. Het kan afschrikwekkend werken als je het woord stamceltransplantatie hoort. Dan denk je aan iets engs. Maar ja, in principe, dat kan het ook zijn. Hè, dat mensen dus gewoon bang zijn en niks ervan af weten. Het kan ook met het geloof te maken hebben.
Maar het is grotendeels in Nederland is überhaupt het begrip stamceldonatie is gewoon nog helemaal niet bekend. Ik bedoel, ik ben een bloeddonor en ik ben orgaandonor en ik had nog nooit gehoord van stamceldonatie. Ja. Want als ik het had geweten had ik me vanaf mijn 18e aangemeld, want ze zoeken mensen vanaf 18. Ja, want jullie hebben ondertussen ook een stichting opgericht, hè? De Stichting Hoop. Ja. Welke doelen willen jullie daar precies mee bereiken? Nou ja, Juist om die boodschap natuurlijk duidelijk... nummer 1 doel is die stamceldonatie op de kaart te zetten. Dus om te zorgen dat mensen eigenlijk van het begrip afweten, dat het een maatschappelijk begrip wordt, dat het bijna een vanzelfsprekendheid wordt als je jong en gezond bent, hè, tussen de 18 en de 45, dat je je laat registreren. Dat mocht er ooit jezelf, iemand in je familie of een onbekende te maken krijgen met een kwaadaardige bloedziekte, dat hij gewoon een beroep kan doen op de donorbank als het nodig is. En dat gaat ook over de grenzen, want het is een wereldwijde database. Ja, en je kunt het dus ook uit de navelstreng halen. In België doen ze dat volop, maar in Nederland totaal niet. En dat is waarschijnlijk gewoon een geldkwestie, hè? Ja, dat klopt, ja. Dus jullie zetten je er ook in om daar geld voor bij elkaar te verzamelen, om dat mogelijk te maken in de toekomst? Nou, in eerste instantie werken we samen met de Stamceldonorbank in Nijmegen. En daar hadden we vorig jaar ook, Sarah had dus nauw samengewerkt met de Stamceldonorbank om meer mensen zich te laten inschrijven, te laten informeren. En op dit moment werken we daar ook nauw samen mee. En het geld wat we op dit moment gaan inzamelen, dat is ook voor een gedeelte bestemd voor die donorbank. Ja, een van de manieren waarop jullie dat gaan doen, dat is door middel van een benefietconcert. Ja. Dat vindt aanstaande zaterdag plaats, 20 april. Ja. Vertel even kort, wat houdt die benefietavond in? Nou ja, ten eerste is het een heel groot feest, omdat het eerste grote optreden van Gerson weer zal zijn. Goed, en hij is natuurlijk jullie bassist hebben samen ook in Sun Sofa natuurlijk, spelen jullie. Goed, vorig jaar, Gerson heeft voor Sun Sofa ook met veel andere mensen samengespeeld. En toen werd al gezegd van, nou, als die jongen beter is, dan spelen we hem een stadion vol. Dus we hopen dat de mensen nu hun belofte nakomen door er allemaal bij te zijn zaterdag. En het zal in elk geval natuurlijk een stukje bewustwording zijn. Waarom zijn we ook alweer hier? Dus het maatschappelijke belang van die stamceldonatie. Maar na dat stukje bewustwording is het eigenlijk gewoon tijd voor feest. En hebben we eigenlijk allemaal bevriende muzikanten bereid gevonden die zeiden, wij maken dat feest met jullie compleet. Ja, want het zijn wel bekende namen ook die er voorbij komen. Martin Hurkens, Joep Reiners, bekend van The Voice Kids. Ja, jullie treden zelf inderdaad op. Ja, en zo zijn er nog Kokkelkoren van Guido's Orchestra. En Omri Tindal, ook van The Voice of Holland. Sun Sofa speelt. Ellen Bleek doet mee, is een jazzzangeres. Noise, de coverband waar Gerson voorheen heeft gespeeld. Ja. Die doen mee. Het koor waar ik bij zing. Eigenlijk... En de Big Band. En de Big Band natuurlijk niet te vergeten. Ja, Big Band Time Out is eigenlijk de begeleidingsband de hele avond. Ja. En dan hebben we zo nog een aantal muzikanten. Bart Stork, Peter Dame, Joep Stork. Gewoon allemaal mensen die wij kennen die muziek maken, die doen mee. Dus we staan met heel veel mensen op het podium. En Gerson, wat betekent dat voor jou om weer op het podium te mogen staan? Ja, ik kijk er heel erg naar uit. Ja. Zeker omdat ik al heel lang geen muziek meer heb gemaakt. We hebben afgelopen week nog een repetitie gehad. En dat klonk gewoon super. Ja, het zijn eigenlijk allemaal verschillende muzikanten die allemaal in één hok worden gestopt en beginnen te spelen en het klikt gewoon. En het ontploft. Ja. Nou, hartstikke mooi. Dat is dus aanstaande zaterdag in De Haanhof in Geleen. Ja. Mensen kunnen een kaart krijgen uiteraard. Ja, natuurlijk. Via onze website steunhoop.nl zijn ze te krijgen. Ja, en dan gaan jullie voor ons hier ook nog een heel mooi nummer brengen. Ja. De Newborn Child. Newborn Child. Ja. Daar gaan we zo natuurlijk naar luisteren. Want dat is een voorproefje natuurlijk op wat komend weekend ook gaat komen. Ja. Maar nog eventjes kort, hoe zien jullie de toekomst? Positief, hoopvol. Ja? Ja. Gaat het vooral met positieve dingen tegemoet en inderdaad hopen dat je door middel van de stichting ook weer een hoop mensen positiviteit is gewoon echt een van de dingen die me heeft geholpen met de strijd tegen kanker. En dat is iets wat ik koester. Ja, absoluut. Ja, nou, geniet in elk geval ook aanstaande zaterdag van het eerste optreden en de tijd die gaat komen. Dankjewel. Dan mogen jullie plaatsnemen op de stip.
Ja, het eerste concert is weer voor Gerson na zijn lange lijdensziekte, lange lijdenstijd die hij heeft gehad vanwege zijn ziekte. Gelukkig is hij heeft hij een donor kunnen krijgen en gaat het hartstikke goed met hem. Nou, komende zaterdag dus 20 april in de Haanhof in Geleen een benefietconcert voor de Stichting Hoop die ze hebben opgezet ondertussen. En laten we hopen dat ze daarmee heel veel mensen kunnen redden. Nu voor ons in elk geval brengen ze een heel mooi nummer, A Newborn Child. With wonder, there are moments when heaven meets earth. There is magic from way out under. Every time a woman gives birth, we are greeting this newborn child through our hands. From the east to the west, from the north to the south, throughout the land, we're greeting this newborn child through our care. From the east to the west, from the north to the south, everywhere. Woman giving birth, past meets the future when heaven meets earth. We'll stand beside them, the man, child and wife, guarding the fruits of the tree of life. Well, there's joy in our hearts with every newborn child. Ja, natuurlijk zit onze Patrick Smeets ook weer klaar met allemaal games en films. Jazeker. Dus wat ga je ons vandaag vertellen? Nou, ik heb vandaag 2 films en een fantastisch spel. Als eerste De 5 Legendes heb ik als film. Dat is een animatiefilm, dus extreem geschikt voor de kleintjes ook, vanaf 6 jaar. Mm-hmm. En dat is een film die eigenlijk zo'n beetje ieder kinderfiguur bij elkaar pakt. Het draait eigenlijk om Jack Frost, of ja, Jack Frost hebben ze hem hier genoemd. Dat is een figuur wat eigenlijk meer Amerikaans is en wat hier niet zo heel erg speelt. En daar gaat samenwerken met de Kerstman, met de Paashaas, met Klaas Vaak en met de Tandenfee. Dat zijn de zogenaamde legendes. Ja, dat zijn de legendes. Nou, die moeten het opnemen tegen Git. En in het Engels is dat dan ook weer de Boogeyman. Dat is toch wel bekend voor kinderen, want ze zitten maar onder in bed. En ja, hier is dan niet echt het monster onder het bed, zullen we maar noemen. En de Jack Frost, der kriet eigenlijk, der weet niet gans wat er moet. Der is ooit een mythisch figuur geworden, maar dat weet eigenlijk niet waarom. En nu kreeg er eigenlijk de kans om met die ander weer samen te gaan werken tegen het koord, zeg maar. En die nummer dat dan tegen elkaar op. Het is eigenlijk een redelijk bazaal verhaal. Typisch goed voor kinder. En wat hem zo mooi maakt, is eigenlijk puur wie het uitzoekt. Hij is niet dusdanig interessant voor ons als volwassenen om mee te kijken.
Hij is wel leuk hoor. Ik bedoel, je kent erger 2 uur verspillen dan met dat. Maar Qua humor en zo is het toch meer... ja, weet je wel, de super fantastische animatiefilms, en dan vooral die van Pixar, die doen dat maar heel goed. Die hebben de dubbele boeien met. Ja. En daar miste hier nog wel een klein beetje in. Dat maakt er dan wel weer goed door echt briljant mooi gemaakt te zijn. Het is echt, er zitten special effects in, die heb ik voor de rest nog nooit gezien, animatie of welke film dan ook. Dus het is echt heel mooi om te zien. En het verhaal is wel ook heel erg leuk en sympathiek in dat opzicht. Het eindigt ook allemaal heel erg goed en iedereen komt goed uit. Er zitten een paar leuke grapjes in. Dus in de basis is het gewoon... Is een prima animatie. Ja, is een hele prima animatiefilm die ze dus ook best kent meekijken als ze ouder kent doen. Ja. Ja, nou, dan de tweede film, daar word ik zelf veel enthousiaster over. Niet kindvriendelijk, denk ik. Niet zo kindvriendelijk, nee. Looper heet die. En het is een... het is een thriller en het is ook wel een beetje science fiction, want het gaat wel om tijdreizen. Het verhaal is als volgt, let op. Daar hebben ze, ik moet kijken dat ik hem goed zeg, Joseph Gordon-Levitt, zeg maar. Dat is... Die speelt eigenlijk in een soort van huurmoordenaar. Wat hij deed is, het speelt zich af in 2030 en een beetje, zeg maar. Maar er zijn ook nog lui uit 40, 50 jaar weer. Die kunnen altijd reizen. Alleen dat is heel erg verboden. Dus dat mag niet. Dat is alleen criminelen doen dat. En hoe gebruik je dit voor? Die gebruiken dat om eigenlijk lui die ze opgeruimd moeten hebben, want dat kent toch eigenlijk niet meer fatsoenlijk. Die sturen ze terug. Ja. En hij staat dan klaar om eens direct neer te schieten wat teruggejaagd wordt. En dan is het goed. Dan ontdoen ze zich van het leak en dan is het goed. En dat is ook wel duidelijk weergegeven bij in welke tijdsbestek. Ja, maar het speelt zich ook allemaal in dezelfde tijd af. In de toekomst, daar komt ze gaan in. Maar het probleem is, als ze de job wat hij heeft, en dat noemen ze dus een looper, als ze dat 30 jaar hebt gedaan, dan schikken ze zichzelf terug. En dan hebben ze dus, het rare fenomeen dat is door iemand verschijnt, dat schudt ze neer en dan blijkt er nou dat ze dat zelf was. En ja, dan weet ze dat ze nog 30 jaar te gaan hebben, zal ik maar zeggen. Dat is nou niet een beetje de clue? Nee, helemaal niet. Nee. Want het bizarre is nu, wat gebeurt, is hij ziet dat gebeuren en dat is dus Bruce Willis, die hem in de toekomst speelt en die weet te ontsnappen. En dat is het ergste wat er kan gebeuren in die situatie. Want nu zit iedereen achter hun allebei aan, zeg maar. En nu is het de vraag, ja, wie gaat ze dat oplossen? Want ik kan ze niet 2 keer dezelfde persoon hebben hangen, want dat is met herinneringen en zo wordt het allemaal heel ingewikkeld. Wat er leuk aan is er werd echt niet hoe het gaat eindigen, zeg maar. Want ik dacht dat ik het wist en ik zou het er ook neven. En het mooie ervan is, zijn dit soort films nogal lastig. Heel veel uitleg en iedereen is heel snel de draad kwijt. Dat is met deze niet zo. Ze zetten het best wel helder neer allemaal. Dus als ze niet de hele tijd afgeleid wordt door de telefoon of zo, zal ik maar zeggen, is het heel goed te volgen. Ja. En als thriller is er ook heel sterk. De jongens spelen het allebei heel goed. Vooral de jonge die heeft dat heel goed gedaan. Dit is ook, want ik heb veel films met hem gezien dat hem graag spelen. Maar hij heeft dus ook echt, zeg maar, dingen aan zijn kaak en met zijn wenkbrauwen en alles gedaan om meer op Bruce Willis te lijken, zeg maar. Ja. Dus dat hebben ze ook met griem opgelost. En het heeft een hele aparte sfeer. En ik vond het een van de betere films in dit genre. Dat lijkt me wel een hele interessante film, moet ik zeggen. Nee, dat is echt wel cool. Looper. Ja. En dan nog, oh man. Ik weet, ik ben natuurlijk snel enthousiast over spellen, want dat is mijn ding. Maar Bioshock Infinite. Dit is... Wild Westen of wat liggen er? Nou, ja, dat zou ze wel binnen kunnen zeggen. Wat dit is wel heel speciaal. Dit speelt zich af in een alternatieve versie van 1912. En het verhaal gaat dat hij is toen de wereldtentoonstelling, zeg maar. En Amerika wou eigenlijk heel goed voor de dag komen. Hij is een soort van zwevende stad gemaakt. Alleen die lui die dat gemaakt hebben, die hebben zich eigenlijk afgezonerd van Amerika zelf en die zijn verdwenen. En nu speelt zich een man die diep in de schulden zit en die eigenlijk naar die stad wordt getransporteerd. En er moest een meisje vinden, Elizabeth. En de wet niet wie of wat of waarom. Het enige wat zich wens is ofwel ze leggen dich om, ofwel de geest dat meisje halen en dan is alles goed en dan mogen ze weer gaan. Nou, en de komst is in die soort van vliegende stad terecht en het is prachtig gemaakt.
echt prachtig. Dus je moest denken, Nugget in 12, zeg maar. Echt in dat tijdperk zit dus ook alles, inclusief muziek, kleding, omgeving. En dat dan, maar dan toch met een klein beetje dat science fiction luchtje daaroverheen. En nou ja, het is alleen al om daar rond te lopen is geweldig. Dat die vliegende stad, die is eigenlijk met een soort van achtbaansysteem is dat allemaal met elkaar verbonden. En ik ken ze zo aanhaken aan zijn achtbaan en ik ken ze langs gewoon. En wat ze natuurlijk voornamelijk deed, moet ik even wel erbij zeggen, is ook, het is wel ook een shadespel, dus er moeten ook neergeschoten worden. Dat zit er toch immer wel een beetje in. Maar deze moet het voornamelijk hebben van zijn verhaal. Ik kan het niet gewoon verklappen, maar het is echt op eenzelfde niveau als in een Sixth Sense of een Usual Suspects qua films, zeg maar. Dat is echt op het einde zit van het meent niet. Echt waanzinnig. We zijn zo heel lang mee bezig geweest om deze te maken. En veel van dit soort spellen die hebben dan ook nog het erbij om het langer houdbaar te maken, dat ze met meer lu kunnen spelen. Is bij deze niet. Hij heeft gewoon zijn verhaal. Dat is een uur of 10, 12 over. En dan is het in principe klaar. Maar ja, goed. Absoluut een moeite weer. Nou ja, onmiddellijk wie ik klaar was, wou ik eigenlijk nog een keer opnieuw gaan beginnen. Om alles te zien wat ik nog niet gezien heb. Ik kan echt niet wachten tot ik hier weer in terug ben. Het is echt, als dit niet spel van het jaar wordt, vrijdag in de beste. Dat is echt fantastisch. Nou, het jaar duurt nog even. Ja, dus, daar heb ik niks mee te maken. Dit wordt hem, ik weet het zeker. Ik ga proberen het onthouden. Dus op het eind van het jaar dan kijken we Dan mocht ze niet gaan houden. Hè? Dat is goed. Dat is goed. Wat zal de volgende week zo? Nee, dat is nog, zelfs voor mij nog een verrassing. Ik heb mijn toekomstige zelf nog niet gezien, dus ik kan het echt nog niet vertellen. Dan wachten we dan nog even. Maar de kentste film Valentino, denk ik wel, hè? Dat draait op dit moment in de bioscoop. Ja. Yes, met natuurlijk Najib Amali onder andere. Ja. Wist je dat het een Limburger was die dat geregisseerd heeft? Is dat zo? Ja. Oké. Remy van Heugden. En daar hebben ze natuurlijk... Die komt volgende week bij mij. Dat hebben ze wel goed geregeld. Dus dat is voor dich ook denk ik wel leuk om te Ja, kijken. ja. Dus ja, ook voor mensen die liefhebber zien van films en vooral natuurlijk de film Valentino. Kijk vooral volgende week donderdag weer naar Limburg alleen, want dan is Remy van Heugden natuurlijk hier te gast. Komende maandag is Wim er natuurlijk ook met Limburglijn. En ik zou zeggen, alvast een heel fijn weekend. Hoi hoi.